De derde schijnwerper is Usha Marhe, schrijfster en journaliste. Zij doorbrak het zwijgen over seksueel misbruik in de Surinaamse samenleving in 1996 met haar boek Tapu Shen, Bedek je schande, over Surinamers en incest. Voor haar moedige daad is onlangs genomineerd voor een nieuwe prijs die mensen eert die zich aan de kaak stellen hiervan en het hele van de gevolgen bijzonder hebben onderscheiden. De winnaar zal op 11 oktober worden aangekondigd en ik hoop van harte dat ze wint. Usha houdt mijn Surinaamse kant wakker, die ik anders als geboren en getogen Amsterdammer in Delft wel eens zou kunnen vergeten. Daarom heb ik haar gevraagd om een gedicht voor te dragen van de Surinaamse dichter Trefossa, al eerder genoemd in het praatje van Daniel. Het gedicht heeft met mijn boek te maken, wat ook bleek uit het citaat, wordt erin geciteerd en roept ook mijn vader op, die op deze wijze dan hier vanavond ook een beetje aanwezig is. Een hartelijk applaus voor Usha Marhe. Goedenavond. Dankjewel Johan dat je me hiervoor hebt uitgenodigd en gevraagd. Ik vind het een hele eer om het te doen. Ik ga eerst iets over de dichter vertellen. Dat is Trefossa van dit gedicht. Dat Bro heet. Bro betekent rust en adem. Trefossa is het pseudoniem van Henry Frans de Siel. Hij werd in 1916 in Paramaribo geboren en overleed in 1975 in Haarlem. Hij schreef onder andere ook het tweede couplet van het Surinaamse volkslied. En dat tweede couplet is in het Saranatongo, in het Surinaams. Dat volkslied werd in naam der koningin op 8 december 1959 officieel aangekondigd in het Gouvernementsblad van Suriname. En vanaf 15 december 1959... Mochten mensen in Suriname dat volkslied officieel zingen. En Trefossa heeft volgens mij de onafhankelijkheid op 25 november 1975 nog net niet meegemaakt. Toen dus de vlaggen werden verwisseld bij de onafhankelijkheid van Suriname. Maar nou ja, dat is dus over de dichter. Ik vind altijd dat je de schrijver ook even de eer moet geven die hij of zij verdient. Dit gedicht kunt u het beste tot u nemen met uw ogen dicht en een rustige adem. Dus ik nodig u uit met uw voeten op de vloer te focussen op uw adem en gewoon naar mijn stem te luisteren terwijl wij samen naar een kreek ergens ver weg reizen. Ik doe eerst het Nederlandse deel, gedicht en dan het Surinaamse. Bederf niet mijn gedachten nu. Roep mij niet om ergens heen te zien. Vandaag stuurt mijn hart mij om te gaan naar een stille kreek. Heel ver weg. Zeg niet dat ik wil wegrennen, slechts omdat ik strijd, gewoel en geween vrees. Maar s'werelds rumoer heeft mij zo ingesloten. Wat moet ik doen? Mijn bloed wil rust. Bij de kreek zal ik dromenland zien. Waar alle dingen zoeter zijn dan hier. En schrikverhalen mij niet zullen hinderen. Als ik ben teruggekeerd, zal ik misschien geworden zijn een beetje beter mens die kan lachen, slaag kan dragen. No pori ni praxeri no yaso, no kami fuluko no wampe, ti de mi ati trusu mi fugo. Te lavantiri kriki farawe. No tak na lomi wa longwe. Fudimi frede strei en krenomo. Ma kondre babari. Alontu mi sote. Sami mudu. Mi brudu wani bro. Na kriki sei. Tren kondre mi sasi.
pe ala sanimoro suit legja en skrekitori nosa trobimi. Tem drai kombaka, sonten misa trum, va pichiso moro betre libisma. Di sabi lafu, sabi chafunfun. Yeah.